Het planetarium in Friendship wordt net voor het jaar 2021 nomineren om opgenomen te worden op de werelderfgoedlijst van UNESCO. Dat heeft minister Bussemaker hier bekendmaken. Het besluit is baseerd op het advies van een expertgroep. Voor het planetarium wordt toch de expertgroep voor eerst geen eer van voordracht neemt. De helft van de gemeente die van Ljouteren is juist opstapt. De 4 Friesleden van gemeentebelangen en FNP binnen het volslaan Uniëns maar het riesvoorstel om een fiets- en kuierpaad aan te lezen. Gemeentebelangen en FNP binnen voorstander van de komst van een spoorfietstraject. Het vorige college had er zelfs al tassissing zo dienen, maar het nieuwe college het orenplan met het traject. De ouders van de Otto Klantskwal in Boksen willen er alles ontwan om de drietalige pluskwallen in het dorp open te houden. Actie is nodig, want onderwijsgroep 4, dat de Otto Klantskwallen ondervalt, wil de skwallen in december van 2016 sluiten, omdat het er min bijna op skwallen zitten. De politie heeft bewakingsbeelden op YouTube zetten van een oerval op een snackbar in Noord-Skoort. Op woensdag 8 maart kwam om 20:08 een man met een bivakmuts op de zaak in. Hij bedriegen de maaiwerkster met shitark en is geheeld. De schrokken vrouw die de inhoud van de kassa in het poetsie dat de oerval de maai nam hier. Op het moment van de oerval waren er geen klanten in de zaak. Joenmeer is bewolkt, letter vannacht wat ruimwetter. Het is 10 graden en er stiet haast geen wind. Morgen is nog een protte bewolking en mogelijk wat ruim. Dan al gauw droeg en zonneschijn waar. Het wordt 15 graden en de eerste wind is matig.